is de druk met superveel mensen super groot. Goedemorgen, leuk dat jullie weer kijken bij een nieuwe vlog. Ik ben nog steeds op internationaal eventing aan het carnaval. Ik loop samen met Gambler, die op dit moment aan de leiding gaat in de internationale 2-ster lang. Super, super vet. We hebben net de keuring gehad. Gambler is helemaal goed gekeurd. Dat betekent dat we officieel dit springparcours over een uurtje mogen gaan doen. Maar eerst ga ik nog heel snel dressuren met Massara voor de nationale klasse M. Dus dat ga ik nu doen en dan straks alle focus op deze ronde, want die wordt heel spannend. We zijn nog maar heel kort een team, dus we gaan gewoon een goed rondje voor onszelf rijden en we hebben nul verwachtingen. Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure we're having fun. But it don't mean that I'm in love. I like you a lot. But you gotta step up. Tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon. And you know just what to do, don't you? Boy, just be honest. Zojuist heb ik Massara gedressuurd, veel geleerd, dus dat is een goed teken. En nu is alle focus op het springen van Gambler. Inmiddels is het zover, we zijn aan het opzalen. Gek genoeg is de druk natuurlijk op dit moment super groot, maar heb ik het nu nog best goed onder controle. Ik denk alleen wel als ik natuurlijk als je als allerlaatste, dat betekent dat je als allerbeste ervoor staat, erin rijdt, gaat iedereen naar je kijken van ja, er moet er nog maar één, gaat hij het doen of niet, dan ga ik het wel echt voelen denk ik. Maar tot nu toe weet ik gewoon, ik moet gewoon focussen op mijn plan en meer kan ik niet doen. Dus we gaan ervoor. Ik ga even goed scherp worden en dan gaan we proberen te knallen. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow. Gaan we nu kijken naar Christie's snapvangers met Gambler van AC De Hoeven. The next combination, Christie's snapvangers with Gambler. De ring en het is insane, maar ik heb mijn eerste internationale overwinning ever hier zo in Noord-Holland, Oud Karsvel. Het is gewoon gelukt. We reden foutloos springparcoursje naar de finish, gestreden voor wat we waard waren. En springen is misschien nog zo'n moeilijkste onderdeel, maar we springen, dressuur en cross is die abnormaal goed en nu het springen blijkt die ook super goed te zijn. Dus voor mij is het echt mijn favorietje aan het worden en nou ja, super super vet. Ik ben super blij dat de eigenaar Floor ook mega trots is op ons en ja, daar doen we het natuurlijk voor, maar vooral voor onszelf. Want dit was zo kicken. We zijn zo gelukkig. Oh, ik mag straks gewoon op het plekje 1 op het podium. Gewoon de hoogste treden. Ik ga mezelf naar victory. Je maakt me winnen.
Anna Marja, Anna Vosser, mijn Good Life is natuurlijk geworden door Christy Stepvanger. Had ik dus mijn allereerste internationale overwinning ooit. Een mega droom die uitkwam. Het was echt een mega kick. Maar desondanks zijn jullie ook wel van mij gewend dat ik niet gelijk kon stilzitten. Maar nog even de focus moet op een jong paard, Mulstreams Massara. Want die komt vandaag nog in actie. En hiermee wil ik ook nog heel graag knallen. Dus nog even wachten met het feestje vieren en nog één keer knallen. Gaan we kijken naar Christy's Netvangers met Mulstreams Massara. Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why. Topper. Goed zo. Sarah en ik komen net uit de cross en Massara was een held. Hij deed het zo goed. Het was de eerste foutloze cross. Veel tijd geïnvesteerd, vaak opnieuw gedaan. Vilk vond hij nog net iets te één. Hinnen is te spannend en nu deed hij alles. Hij wordt zo leuk. Dit wordt mijn toekomstpaardje en ik ben echt helemaal excited om hem verder te gaan opleiden. Hij was foutloos in de klasse M. Springen en cross, dressuur netjes gedaan. Dus nu wachten op de uitslag. En ze zullen niet in de top 3 zitten, maar
Het is toch leuk als we een prijsje zouden winnen, hè, Massara? Want dit was abnormaal. Dat gevoel in de cross dat hij me gaf. Zo subliem. Massara krijgt even lekker een wortel. Die heeft hij wel verdiend. En de opleiden van paarden is misschien wel het allerleukste. Natuurlijk op het hoge niveau meedoen. En oké, twee keer winnen is ook super vet. Maar jonge paarden opleiden is ook heel leuk. Want ja, dan voel je gewoon dat ze echt verbeteren. En ja, dan voel je wel een goede ruiter. Dus ik ben super tevreden over vandaag. Een dikke, dikke duim omhoog. Inmiddels zit onze wedstrijd erop. Gambler en ik hebben dus gewoon een internationale overwinning. Ik kan het nog steeds niet geloven. Het is echt super vet. Ik ga er straks nog lekker van genieten. Maar nu eerst zorgen dat alle paardjes veilig thuis komen. Dat we ze thuis nog goed gaan nabezorgen. Dus nou, wij gaan nu weer lekker naar huis. Maar ik heb echt geen woorden. Het is zo vet. Wil je nou Gambler of een van de andere paarden, toppaarden live ontmoeten? Dan moet je 27 mei naar de Vendag komen. Wie weet kan je ze dan knuffelen en zien. Maar in ieder geval, ik ga ze nog heel veel kusjes geven. Want er is een droom uitgekomen vandaag. Kom, we gaan naar huis.